Goedemiddag. Welkom vanuit het Abelense Stadion. Welkom bij de wedstrijd Heerenveen Vitesse die haast hier om Jelbe trein losgaat. Dus je op dit stuit naar de spelers van Vitesse. En hier het opkomstnummer van Sportclub Heerenveen zou er dat weer binnen. Maar ja, ze komen vanzelf net tegelijkertijd het veld op. Ik dacht dat te krijgen met de maatregels van corona. En voor het eerst bij de bal weer al je in het Abelense Stadion bij een wedstrijd. Een oefenwedstrijd. Want 12 september dan pas begint de competitie van Heerenveen. Die keer ervoor kampioen al. Skietzochter is Simon Mulder. Onvierder is Joey Veerman, de nieuwe onvierder. En dan ben je misschien kritisch aan voorstellen wat benij naar de opstelling van beide ploegen. Nou, we beginnen met die van Sportclub Heerenveen. Drie nijelingen in een overtal van trainer Johnny Jansen. En eentje ervan is Erwin Mulder, van zelfs net een volslijne nijeling. Trijelien vertrok hij vanuit Heerenveen. Hij is Swansea City in Wales. En hij is weer waarom. En maar op de goalsteen. In het fluoriserend oranje. Zullen we naar de verdediging. Ik derde nijeling. En dat is toch wel bijzonder. Centraal achterin. Rechtnoemer voor jou, Joaquin Fernandes. Dus de derde aftrap is van dit duel. Centraal achterin Joaquin Fernandes. Juster Oelkaam uit Uruguay. Hij vertelde dat hij in een weekend hier 4 keer testen is op corona. Dus dat hij negatief is. In dit geval dus geen corona had. Dat maar wel duidelijk wezen. Joaquin Fernandes dus centraal achterin. Toch bijzonder. Vorige week Lucas Woudenberg linksback. Drezefiets. Ik centraal achterin. En Cheryl Forlanus die nou de bal krijgt. Die speelt het rechtsback. Op het middenveld dan Joey Veerman. Toch benijd wel een beetje hoe die speling gaat. Sorry, wat misschien iets controlerende speling in. Maar ik denk dat de man die controlerend voor de verdediging komt te spelen Sieben de Wale is. De man die het Oelkam is van Anderlecht hier. Hij speelt eigenlijk op de plak van Hichem Fijk. Die na alle gedachten naar een club in het Boeteland attageert. De Walen dus op het middenveld. Te jaren met Joey Veerman, maar ik Rami Hayal. De jonge Zweed van Heerenveen. Rosboeten is dan Mitchell van Bergen. Zoals we eigenlijk wel wend binnen. Linksboeten is Sidera Ejuke. En in de spits zit dan Runar Espiot. De spits die vrienden hier in de winterstop kwam. Maar nou dus in de punt van de spits zit. Vrienden weekendje in NAC daar nog er net bij wie je blesseert. Maar hij maakt dus nou wel maar dan. Vitesse nou balbezit daar voorin. Maar Lois Openda die een tikje kreeg. Openda, de spits van Vitesse. Die nou dus in de punt van de onval zit hier met de orenspits Thomas Buitink. En Openda is een heerling van Club Brugge. Een vrije trap voor Vitesse. Maar Tanane, dat liep het een beetje te nemen. Een gevaarlijk stuitje daar wel nog van Erwin Mulder. De eerste kans noteren we dus naar 1 minuut 50. Oussama Tanane. De man met een vrienden bij Sportclub Heerenveen. Hij speelde van 2011 tot 2013 bij Heerenveen. Komt hij nog naar een riege onclubs. Dit is de eerste corner van de wedstrijd. Maar Maximilian Witek. Doet dat dan toch heen. Wordt wat werken. Geen Ejuke. Neemt wel risico daar. Vitesse komt er aardig uit. Witek krijgt een herkansing van een goede vastzet. Die komt er net. En dit is een overtreding. Overtreding van Matus Bero op Floranus. Die wil even een tikje krijgt, maar liep het niet net volgens mij wel wat dat te vallen. En deze fiets die dus die vrije trap niet meer mooi. Of Erwin Mulder. Sieben de Walen, de Nijman, aan de kant van Heerenveen. Hierling dus van Anderlecht. Maak het dus in debuut. Nou vond ik in de basis. Dit is een goede bal van Ejuke. Krijg ik applaus van het publiek. Applaus dat mooi van zelfs wel. Jongen mooi net. Viermaal goed balsymbool op. Van Bergen op is hij. Kijk de hut. Nee, kan nog wel harder. In één keer voor je. Ja, maar die voorzet is min. Ja, achterbal. Dus de doeltrap van Vitesse. Maar Bilal Bayazid. Dat is echt een jonge keeper.
Speelt het al een flinke schot bij Vitesse. Hij is 21 hier. Speelde eerst in de jeugd van AZ. Maar Pasveer is er net bij. Remco Pasveer. Gewoon waar je de eerste keeper aan de kant van Vitesse. Zit ik net op de bank. Jeroen Houwen is de tweede keeper. Dus bij je ziet krijgt nou dus een kans. Net helemaal duidelijk wat Pasveer geblesseerd is. Daza. Tanane. En Witek. Vinden makkelijk de rond onthoudt aan die linkerkant. Facet. De Ruthelle. Trog. Fernandes. Wat weifelend. Bero. Daza. Zoek in. De rechtsback. Komt soort mooi op. Dit is Tanana. Mooi baltje. Veerman even te kakken zetten. In 2 komt net goed om. Maar Git wat terug. Het eerste schot en het eerste doelpunt is Derrick. De tweede kans van deze wedstrijd. En Vitesse komt in de 5e minuut van dit duel op een 1-0 vastsprong. Doelpunt Bero. 5e minuut 0-1 door de inzet van de Vitesse Matus Bero. En daar komt Fernandes toch wel een beetje in de fout. Hij werkt die bal denk ik toch wat een laconiek vod. Zeg maar, we willen stellen dat Heerenveen net zo geweldig begint. Een statement. Een goede actie is van Tanane. Een man die dus een vriend had bij Heerenveen. Van een heel soort clubs hoor. Van het... Oh, dit is Van Bergen. Die krijgt de kans niet. Maar hem eigenlijk nou mooi aan Espiot. Ja, die komt te let. Ja, dat is wel heel simpel van Bergen. Espiot shot ik nog even de Noor. Zo van nou, hier doen we nog Jerry Jong. Of wie dan maar zelf gong. Hier meer die zitten. Trok die fout in de verdediging van Vitesse. Nou dus ik de eerste mogelijkheid voor Heerenveen. En de eerste corner. Mooi Joey Veerman. De man die de vrije trap en de corners hoe het algemeen neemt. Ja, dan komt de racefiets bijna erbij. Espiot kopt hem een goede terug. Maar die Tanane, dat is wel een bijzonder verhaal. Hij kwam hier niet door het over naar Heerenveen. Grut talent, echt een goede voetballer. Maar ja, toch, ik wilde een jongen mooi een gebroeksonderwijzing. Vliet naar Heerenveen van Heracles. En ja, daar groeit hij toch op. Saint-Etienne, Las Palmas, Utrecht, Vitesse. Dus nou definitief oernaam. Terug Vitesse van Utrecht. Hier zie ik weer technisch vaardige voetballer. Dit klinkt toch net echt een oertreding. Simon Mulder, de scheidsrechter, vriend van Wol. Dat is wel een mooi verhaal van Tanana. Hij tekende ooit een contract bij Las Palmas. Dat is de haatstad van Gran Canaria. Een eiland. Ik denk dat de meeste mensen wel denken Gran Canaria. Ja, dat is een eiland. Maar hij tekende en ik kwam daar en dacht, hé, verrek. Ik speel hier op een eiland. Hier die helemaal naar terug. Dit is de Tanana. Holtse breed nou. Veerman. Slordige bal van Veerman. Dus weer 4 op de helft van Heerenveen. Balbezit van Vitesse. De ingooi komt van Daza. 1500 kaarten binnen beschikbaar in het Abelenter stadion voor deze wedstrijd. De tribunes op de kopse kant achter de goal die ben net beschikbaar. Gingen meestal net zitten. Op de eerste tribune, de lange zijde, werden nou een beetje over wol. Daar zitten de meeste mensen. De H-tribune waar de camera op zit, ik. Nou, 1500 beschikbaar. Naar schatting binnen de joeg de commercieel manager die kijkt door de lietse 1000. Uiteindelijk is het vanzelfs de bedoeling dat, ja, uiteindelijk is het zelfs de bedoeling dat het stadion weer helemaal vol zit, maar 20 tot 24% van de stadions mooi beschikbaar gesteld worden. Ja, je weet dat er 26 een heel toezicht in kunnen. Maar wat er in ieder geval meer in dan die 1500 die nou beschikbaar gesteld worden. Ejuke, nog net zo in deze wedstrijd. Boudenberg. De racefiets.
Op Hayal. Moeilijke bal. Valt in de voeten van de Walen. Vol wijzig van Houta. Ijverig. Woudenberg, Egoert. En Joeke. Nou maar reactie. En Utelli. Nee, toch een actie te volle. Hayal kan er net bij komen. Rami Hayal. Misschien ook wel een beetje een verrassing dat hij Hayal een basisplek had. Rodney Congolo eigenlijk zit op de bank. Dat ziet hij van de week in NAC Breda ik. Gewoon bij een basisspeler. Hij had een tikje gewoon onder ankel. Hij had een enkele operatie gewoon over een skoflien. Is dus nog een beetje fit worden, zei het trainer Johnny Jansen. De bedoeling is wel dat beide ploegen, zou ik niet vertellen litten, ze volle mogelijk de wedstrijd uitspelen zullen. Dus net, wisselen je nog tussendoor. Ja, ze wel wisselen worden, maar net. Zoals bij Leagues, oude de sneeuwen. Doet Jereveen een dikke oorenspeling. Of spelers wisselen. Dat is net de bedoeling. Ik kan me voorstellen dat Joachim Fernandes zeker net een 90 minuten niet maakt. Het is toch wel goed. Heel druk zetten van Jereveen, dat valt op. Met toch, ik zoek ze Jereveen gevaarlijk worden in. Dit is een aardig baltje. Maar let Erwin Mulder dit goed op. Zodat Openda net gevaarlijk worden in. Maar Vitesse zit er dan toch ook wel weer aardig op. Tenane, Woudenberg, Espiot, baltje vasthouden. Krijgt dan een vrije trap mooi. Nou, dat had ik geluk. Middenbal van Floranus. Het is wel wat slordig. Dit is wel weer goed van Veerman. Ik werd slordig. Dat die vrienden wie keek ik geval. Ja. NAC, Breda, Jervingen. Beide kanten net heel goed. Heel slordig. Het is vanzelfs ook wel wat te verklaren. Dit is wel een mooi baltje van de onvierder. Doekie. Dit is dan wel een wat mindere bal. En op Penda die bal naar binnen houden. wat frustreert uit die bal. Trapt die bal af via het veld uit. Openda is een healing van Club Brugge. 20 hier. Benny Luik. Toch al 53 wedstrijden spelen voor Club Brugge. Die onderhoor in de Champions League. Maar een soort concurrentie had in de spits. En dus nou hopen op wat meer speelminuten in de Nederlandse Eredivisie. Moet algemeen een hemel van spitsen. Dit is net geweldig van deze fiets. Dus weer een corner voor Vitesse. Mooi Tanana. Half een hele minuut onderwijs. 1-0 dus de vastsprong voor Vitesse. Terug het doelpunt in de 5e minuut. Van Bero. Daarna nog een dikke kansje voor Jereveen. Maar Van Berghem die net goed gewoon Espiot. En Vitesse die nou bij gevaarlijk wordt in. Nee, goed voor het werken. Alhoewel. Nog net van Slijn. Nou vol. En Joeke er goed bij. Espiot. Shot rond, ik goed, aan de linkerkant. Daar kun je Van Bergen niet ondernemen. Je zit wel wat vuurwerk in deze counter. Het is strijdje in Fjouwen nou, van Vitesse. Maar Van Bergen. Komt die man net voorbij. Te makkelijk. Daar is hij verdedigd goed. Het is vanzelfs de vraag hoe dat komt met de ploeg van Jereveen. Weer nog een soort posities vakant. Zou wel Jereveen in elk geval nog een keeper. Dat zullen alle gedachten een tweede keeper wijzen. Die misschien wat de concurrentie omgeeft maar de nog maar tussen aanhalingstekens 23-jarige Erwin Mulder. Die is er hier op bij. Maar nog een tweede keeper dus. Nog een centrale verdediger. Want ja, daarachterin hebben we dus nou Fernandes die ook aan is. Drezefiets. Daarachter zit Timo Saal. Die vrienden weekend zit naar weer in de basis. Die het goed. Maar ja, is nog maar section. Lijouter zit nou ook op de bank. Dan is er nog Guus Offerhaus en Stefan Westra. Maar dat zijn hele jonge jongens. Maar we denk ik nog net van verwacht je dat die een soort speelminuten zullen. Ja, en dan is het wel een beetje wat betreft centrale verdedigers. Dus daar mag nog geen bij. Dan op het middenveld, op een nummer 10 positie. Een speler die ik op de flanken speel ik in. Is de bedoeling dat er nog een bij komt. En nog een spits. Dus er zijn op jouw plakken, op jouw verschillende linies, nog een speler die erbij komen, maat.
Dus Fernandes, toch benijd. Het wordt een drang naar voren. Is dit een goede paas? Dit is een goede paas. Dat zien we natuurlijk graag van een speler. Dit is wat van minder van Ejuke, dat is pittig. Die wil een goede bal. Ik vond wel zien dat hij die paas wel had. Joegertjes er zelf ik on. In het interview dat ik hem hier, mijn handen voeten trouwens. Want mijn Spaans is ik net geweldig. En zie Nederlands nog minder. Als in Engels, kon ze nou en dan zit er wel wat meer vertrouwen in krijgen, Matten. Dit is Joaquín Fernández. Hij zei, ik ben een voetballer die als verdediger graag voetballen maar. Dus ik wil graag voor de bal wezen. Ik wil graag een lange bal. Maar ik graag indribbelen naar voren ta. En ja, zoals van Uruguayaanse verdedigers werden binnen. Ik wil het wijzen. Had ik een soort gele kaarten gekregen bij River Plate Montevideo. Dat is de ploeg uit de haatstad van Uruguay waar die spelen. Hij is nog maar 21 hier. Had ik een peer interland spelen voor de jeugd. Jong Uruguay, onder de 23, onder de 18. Sibin de Walen, dit is een middenbal. En ingooi van Vitesse. Daan Huisman. Echte aannemer. Oh, een verrassend baaspakje. Dit is een lekker stekbaltje wel. Of zit Fernandes? Nee, die zit er net goed bij. En dan komt het 2-0. Dat tot die wel fraai, hè. 2-0. 16e minuut van dit duel. Het paasje van Huisman weer heel fraai. Ze gaan het toch wel heel eenvoudig daar in de verdediging van Heerenveen. 0-2 voor Vitesse. Door de goal van nummer 29 van Thomas Buitink. En ja, doelpunt dus van Thomas Buitink. Ik zie nog even te wachten tot hij hem omdraait. Dat ik het 100% zeker wist. Maar daar is hij op de rechtnummer 29, Thomas Buitink. In de 16e minuut van dit duel. Dus al de 0-2. Ja, denk ik ook Fernandes toch. Ik ben net helemaal dal vol uit. Voor alle paasken dat weer vrij hè, van Daan Huisman. Is nog maar 18 hier. Hikentijn. Ze is dan zo mooi in het Friesk in Arnhem. Speelt al de hele jeugd van Vitesse. Maar had nog nooit een wedstrijd spelen. Een officiële wedstrijd in het eerste. In de Eredivisie of in de beker. Die heel mooi. En Thomas Buitink, de spits die toch, ik wil zien de belangstellingstier van Heerenveen. Dit is ik mooi die trouwens toch Hayal op de Walen. Naar Van Bergen die nou even al wat langer linksboet zit op dit van rechtsboeten. Dat is wel eens vaker, Joeke en Van Bergen wisselen van positie. 4 man. De Walen. Woudenberg. Ja, vrij morfine voorin. Het is nog wat statisch. Deze fiets. Woudenberg, goed dingen, goede vastheid moet er nou komen. Het is wel een aardbaltje in Aark in. En Joeke dan kijkt erbij omdat Witek er nog maar zijn holle tussen ziet. En Joeke. Kijk, een tikje van Tenane. Ja, dat is wel een overtreding, maar ik voordeel. Dus liet Simon Mulder het trok in. En Woudenberg. Van Bergen. Hayal. Situatie. Nee, tikje nou. Vrij trap op een mooi plak. Ideaal, denk ik, voor deze fiets. Al eerst het Veerman nou de bal op. En heb ik het idee dat deze fiets echt onstalte maakt. Nee, dit wordt hem van Veerman. Hoe grappig, want in de weekend wie dat een oorbeeld. Dat is het eerste niet in dat deze fiets die bal op is. Dat Veerman ik wel wat frustreerd wie daardoor. Fernandes zit er ook bij staan trouwens. Ik ben blij dat hij een goede trap had van een vrije trap. Als je eens kijkt die lange bal zegen, dan denk je van nou. Gaan we al een schot op goal zoeken van Heerenveen? Nee. 18 minuten onderwijs. 0-2 dus de vastsprong voor Vitesse. En Joey Veerman maar de vrije trap. In de morgen. Simpel. Vitesse maar op Penda zoom misschien zelfs op een koude denk ik in. Sterker nog, dat is heel goed dingen. Thomas Buitink rondluidt nou ik onder de rechterkant. Kan hij hem daar krijgen? Nee. Fernandes zit er goed tussen.
zie ik dan nog de corner eruit te halen. Slag het correct net, want Openda zet zijn lichaam er nog goed tussen. Dus de corner van Vitesse. Goeie redding van Edwin Mulder. De tweede keer al op een afstandsschot. Dit keer van Tronstad. Sondre Tronstad. Inderdaad, een Noor. We staan namelijk in dat ik haast net hoor. Dus weer een corner voor Vitesse. Witek. Zet je daar in de reg van de racefiets. Die shot dat goed. Die shot dat goed. Dat bedoel ik zelfs de skiesachter. Espiot. Van Bergen. Hij had mooi kopbal. Alleen met dus met Jan. Nou ja, ze krijgt applaus. Die wel aardiger in de ongeval. Zelfs dat wel. Bayazid. Die jonge 21-jarige keeper van Vitesse. De racefiets. Woudenberg. De Walen. Fernandes. De racefiets. De loopbeweging van Hayal. Werd ook goed verdedigd. Ja, uiteindelijk. Maar je ziet, de keeper moest vanzelfs wel. Woudenberg. Als alle spelers nou op de helft van Vitesse. Goeie bal, er is fiets. Jal matig. De speelt kennen zelfs weinig mooi. Er zit nog niks. Goed mooi verdedigd. En Vitesse kan opbouwen. Polderhoed algemeen wel aardig onderuit van Nauta. De Heerenveen zet wel heeg druk. Ik heb het gevoel dat dat heger is dan dat ze wend winnen. Zo hier onder in beeld ik het kopje van de coach van Vitesse, Thomas Letsch, een Duitser. Uit de Red Bull Salzburg, of ik maar eigenlijk zeggen, Rasenballsport Jeugdacademie, Jeugdopleiding Wester, trainer. En hij is toch de nieuwe technisch directeur van Vitesse ongesteld. Ik een Duitser. We krijgen hier de eerste drinkpauze. De bedoeling is dat na de helte van de helte nemen we een drinkpauze na een beurt. Nou, dat gebeurt dus nou ik. Het is wel zelfs warm, richting de 24 graden. Ik kies de op de tribune aan de andere kant. Dat de supporters derde zijn mooi ook hoor. Zelfs nou, net al te volle opziekje, maar toch wat naar Boppetak kroept binnen. Dat ze duidelijk in het kaart zitten. Jou zie ik geen ongeluk. Dus ik een extra cateringspunt ommaken hier boeten het stadion. Meestal van wat keperen priesjes en een flesje wetterkeepje kennen.
22 minuten en 44 seconden op de klok. Die zit nou stil. 2-0 de vastsprong voor Vitesse. Ik wil toch concluderen dat trainer Jordi Jansen net tevreden wezen maar bij Stadskorgen zie ik net echt, want Vitesse is beter. Met de grootste kansen gewoon. Het is net zo dat Heerenveen nou volle minder voetballert. Maar ze de kansen wat te makkelijk valt. En als ze dan richting de sectie gaan, dan ja, schot op de goal tussen de piel en hebben we nog net hoorn. Dat kan misschien wel eens een keer een probleem worden bij Heerenveen, want het scoringsvermogen, ja, dat weten we nog net van Runar Espiort. Wordt dat de nieuwe spits? Komt er nog een spits bij? Is hij goed genoeg? Mitchell van Bergen, ja, goede voetballer. Zit ik in de belangstelling, wil ik wel voort. Het rendement maakt echt wel heger. Ja, en Ejuke, ja, fantastische voetballer zelfs. En pakt die doelpunten en assist ik mooi, dus dat is het probleem net. Maar dan achter op het middenveld, het is toch wel lekker dat je een voetballer hebt. Nou ja, zoals Michel Flap, Twijfelien. Er is toch aardig wat doelpunten 10 plus in zitten als een middenvelder. Dat is wel lekker dat hij er een peer van bijen hebben. Hayal zit nou op het zien, Rami Hayal. Jonge Zweed van jongetje, talent absoluut, maar ja, wordt dat zo'n soort speler? Nou, dan hebben we de backs die eigenlijk nooit scoren. Floranus en Woudenberg. De racefiets, ik dit wel vaak maar ervoor. Kennen we aardig koppen, had een goede vrije trap. Die prikt er nog wel eens iets in. Ja, van de Walen, maar we dat dan een beetje afwachten op het middenveld. Congolo is gewoon waar ik net een veel scorende speler. Volgens mij vliegen hier wel 3 of 4 in prikt. Mooi, een voetballer weer. Daarna zit hij goed tussen en krijgt zelfs de ingooi mooi. Fantastische schijnbeweging. En Witek Manjesmieten. Ik naar aan de kant van Vitesse. Transfervrije hoekkaam van Greuther Fürth. Die is Witek. Dit is Daza. Dat is een Israëliër. Spelen bij Beta Jeruzalem en Maccabi Tel Aviv. Die Daza. Zij zit een niets vreemdelingenlegioentje bij Vitesse. Wel een goede loopbeweging, maar veel dat de paas net om. Maar vind ik goed het rond hier aan de linkerkant bij Lucas Woudenberg. En Joeke, 4 bij de goal waaien. Maar natuurlijk de actie wat dichter op de goal maatje. Als hij dan 1 man voorbij is, ja, dan kun je eens een keer een keer shitten. Woudenberg, 4 man. Goeie bal, de Walen. Zo, dan sla je vlot een linie of 2, soms zelfs oer. En dan haal je de bal in bezit van de meesten, weet je wel dat die bal bij is. De Walen. Goeie bal op Espiot. Ja, oh, via de binnenkant van de peel. Goeie kans wel van Espiot. Mooi balzicht van de Walen. Ja, shot Savolle, even zelfs. Dan zien we toch eventjes dat Ian de Walen een goede trap had. Had een pankleer op de holle van Espiot. En Espiot die, nou, haast alles goed. Kopte goed terug. Maar binnenkant peel eruit. Dus dan had hij 2-0 de vastsprong van Vitesse. Maar wel de eerste dikke mogelijkheid voor Heerenveen. Corner weer op de holle van Espiot. Nee, kijk naar bij. Oh, daarin het racefiets en Van Bergen elkaar in paard. Dat is net de bedoeling. En nou de vrije trap voor Vitesse. Doekie, Buitink. Nee, geen goede combinatie. Daar zat ik er lang net bij. Slottig weer, de gaat Vitesse weer. We hebben zien hoe vlijmscherp ze dan wijzen kunnen. Dit is ik laconiek verdediging van Fernandes. Bal bij Romlissen en het schot komt er. Mulder pakt hem. Het schot van Daan Huisman. Een goede bal van Mulder denk ik. Op Van Bergen.
vind dat duel net Witek is voeler dan Van Bergen. Wat speler van Vitesse trouwens, Mitchell van Bergen. Dat Gerry Hamstra destijds toch wel goed jongen, want hij doet het zelfs goed bij Heerenveen. Kan er wel een paar miljoen op smieten. Doekie. Rasmussen. Openda shot het gat tussen de linies in. Doet dat goed. Vind ik de rechterkant bij die Israëliër dus. Daza. Mariano Tanana is hij goed. Dan weer waarom lezen. Oh, daar zit de Walen dan gelukkig van Heerenveen goed tussen. Waarbij die weet nou, ja, denk je de oren. Hey Joeke van ja, maar zo maar in hè. Hij zorgt dat de automatisme achter in de verdediging bij Heerenveen nog net goed erin hè. Te vaak vindt Vitesse derde vrij man. Te volle rondes tussen de linies. En dan is het vooral opvallend van Vitesse makkelijk voetballen. 20 minuten onderwijs. 2-0 de vastsprong van Vitesse. In de corner. Kwart na hem. Oh, dat shot van Bergen goed. Fernandes. Koerdien. Terug de rondstaat. Vindt erop de rechterkant. Waarom is op Huisman. Oh, dan liep niet trouwens Hens. Nou, maar trok in. Bero naar de linkerkant. Openda. Komt maar actie denk ik. Goed. Naar de balsje en terug aan Jalt Scott. Dat is een makkelijke prooi voor Erwin Mulder. Die voelt wel weer. Shot naar de voren daar. Nou, Veerman vindt. Sterk onder de bal. Maar moeilijk van de bal afgezet. Dat is de klasse van Joey Veerman. En Woudenberg. De Walen. Veerman. Floranus. Van Bergen. Waarom deze op Floranus zoekt ze wel de actieziekje. Ja, nou, een aardige actie van Bergen. Scott hier vol met beter mochten we zelfs. Noteerde naar die eerste echte dikke kans van Espiot. Maar die bal op de binnenkant van de peel. Nou toch in elk geval de tweede schot binnen de pion. Tanana, ja, goed, John. Er zit van alles goed tussen. Denkt hem in één keer bij Espiot. Die mag hem eigenlijk verlengen op Van Bergen. Ja, moeilijk. Goed voor de bal. Nou dan. Ongelukkig nog, Espiot. Even temporiseren daar achterin. Tronstad. Doekie. Straal achterin bij Vitesse nou Doekie en Rasmussen. Dat duo is altijd een flink seizoen Obispo en Doekie. Obispo is vod. Hieling van PSV. Dit is Erwin Mulder. Weet je natuurlijk bij Floranus, die dus nou weer rechtsback speelt. En toen ik flink wat wedstrijden linksback spelen, maar dat is dan net echt zijn positie. Veerman. Floranus naar Erwin Mulder. Maar een bal op Espiot. Weet dat kopt hij wel, ja, dat doet hij wel prima. Dat is hier wel sterk, Espiot. Vitesse is laatst al een keer wisselen trouwens, want Oussama Darvalou komt haast al in het veld. Zal er een blessure wezen bij Buitink? De Buitink nou een beetje jongens zien heup of reg. Huisman, kinderbrecht weer zit in goed spul. Dus ik zal nou die wissel wat tappers worden. Darvalou is een spits. En die komt inderdaad van Buitink. Die rent nevens mij naar de zijkant daar nou, ja. Dus mooi Darvalou moet inkomen. De spits die vriendier van een Jelly verliefd werd door een VVV Venlo. Dat is een Algerijn.
en ik een spits. Dus in plaats van Buitink en Openda krijgt nou in de spits Openda en Darvalu. Dreeswits, Espiot. 4 uur de punt van de spits waai. Dreeswits. De Walen. Zo, een tikje daar. Ja, hij fluit het toch voor Simon Mulder. Dat tikje van Jacob Rasmussen. Hier voordeel Jankin. Woudenberg. Moeilijke bal op Hayal. Sterker nog, een hele middenbal van Woudenberg. En Hayal leert mij. De ingooi van Vitesse, Madaza. Goede bal van die keeper. Ik weet niet of hij linksbenig is, maar dat is die keurig. Huisman. Valt positief op Onauta, die Huisman. Want die zakken Trond staat tussen die twee centrale verdedigers in. En die maakt dan de bal naar voren, Jan. Veel tuiken van het Paaske. De Walen verliest dat duel. Bero wat voelen Tanane naar de rechterkant. Openda zal uithellen. Dottie lange hoek. Oh, goede redding van Edwin Mulder. Ja, hij zit er bij de eerste goal net goed bij. Maar van de rest moet hij toch zien dat hij de keeper nog net verleerd is. Dus als er een blessure komt aan de kant van Heerenveen. De Walen had een tikje kregen, zat te zien. Dat duel niet kreeg dat hij dus verleer van Bero. Sieben de Walen, goede naam zelfs van een Belg die naar Friesland daar komt. Hij is zelf nog nooit gehad van de naam is Sieben. Dat is ik, Sieben, mooi een tapwoord. Hij werd dus hier van Anderlecht spelen vrienden hier een beetje van Zumba Anderlecht. Een stuk of 10 wedstrijden in de basis als linksback. Maar hij zei ja, dat is gewoon net echt mijn plek. Anderlecht begon ik min ontzoen, pas letterlijk wat beter. De ploeg van Michel Flap nou ik. Die zat er net goed uit, Ja, wissel, ja. Oeh, die zal balen van zelfs. Dan maak je de buurt. Ben je beliefd maar je naar je ploeg en dan maak je de rij 23 minuten van af. Ik ben benieuwd wat er komt aan de kant van Heerenveen. Want nou ja, hij neemt natuurlijk op dit stuit de positie van Hisham Fijk. Die naar alle graag de club verlitten zal. Dan zou Akuyobi erin komen kennen. Dat zou ik worden, denk ik. Ja. Hamdi Akuyobi. Jonge nog. Nigeriaanse paspoort ik. Maar ik Nederlands paspoort. Haast 24 minuten onderwijs. 2-0 de vastsprong voor Vitesse. Qua veldspel, redelijk ongeveer. Maar qua kansenverhouding is toch duidelijk in het voordeel van Vitesse. Ik krijg wat makkelijker lieken te voetballen op Nauta. Dus de bal is goed de zitlijn in. Ja, ingooien en dus ging Heerenveen nou die wissel daar passen. De Walen dus pleseert van het veld daar en Hamdi Akuyobi die er nou in komt. Nummer 15 is aan de kant gegaan en hij wordt vervangen door 18. Hamdi Akuyobi. Gingen we hier in de eerste competitiewedstrijd uit bij Heracles zijn debuut maken. En hij hartstikke een minuut meer maken. Het heeft wel beurtjes, maar daar houdt het wel mee op. Dit zien als een controlerende middenvelder maakt geen eigen rechtsback spelen. Althans, dat is nou de gedachte. Spiot verliest dat duel weer. Verliest te volle duels. Tronstad. Spielen van januari al bij Vitesse, maar maakt het al net heel volle minuten.
Koelkamp van Haugesund. Jongen leeftijd naar Huddersfield Town Tagong in Engeland. Dus Championship. Dat speelde ze even Premier League. Dan mag je daar eigenlijk een keer mee roepen. En dan via Haugesund dus toch wel naar het Boetlantein voor hem dan. Floranus. Mulder. En speelt krijgt de vrije trap mooi. Vitesse zit er helemaal in. Is Rasmussen scoort dit machinale. Dus dat volk gebeurde er net voor niet. Ik denk dat hij misschien ook ligt hier. Veerman op Hayal. Het Huddery spelen hier Veerman. Ja, dan rijdt hij weer een rotbal weer waarom. En wat Floranus een... Nou, volgens mij een doeltredingmatch. Hier vind ik even te wachten. Hamdi Akuyobi. Die krijgt dan zelf wel de vrije trap mooi. Bero maakt de training. Hier vind ik de vrije trap gauw. Mooi. Ejuke nou. Oh, net echt jongen hè, Ejuke. Voor 3 man of 2 man om hem heen. Daar verloor in de reg van deze fiets. Dus wat hij wil even opletten. Kijk, bij een tikje. Met te hopen dat hij wel op de 12 blessure is. Veerman. Eén keer flinger op. Van Bergen. Slag het net. Doekie. Bero. Mooie controle. Er zit Van Bergen goed tussen. Akuyobi. Van Bergen. Mulder. Het vaartje is goed van Akuyobi. Van Bergen zit ik net in de wedstrijd of nou. Dat is slordig. Tanane. Er staat er al 2 oefenwedstrijden op zitten. Heerenveen 1. Verleer dus toch een lette goal in Breda van de keukenkampioen divisieploeg NAC Breda. Vitesse speelde al een weekendje in Westerlo. Heeft niveau van België. Woon met 4-2. Woon ik al bij 4-0 van Volendam. Toch net een ploeg. Lieke dus in de tarring iets verder te wijzen. Zo in deze wedstrijd nou ik wel een beetje waarom. De ploeg die Vitesse Vlinder hier eindigt uiteindelijk als zonde. Dus geen Europees voetbal. Heerenveen eindigt als het 10e. Er zit nog 8 punten verschil tussen. Rasmussen, wanneer die tron staat. En Doekie. Tanane, Retouren op Penda. Tanane. Komt het schot denk ik? Nee. Baltje. Geen boek spul. Huisman. Tanane. Op Penda denk ik? Nee. Ja. Nee. Tanane nog altijd een schot aan in de lange hoeken. Goeie redding weer van Mulder. Ik denk de 4e redding al van Erwin Mulder in dit duel. Espriot, ja. Soms is het net goed. Ik word wat ongelukkig. Bal springt toch krijg wel wat als je voet al, maar ik eventjes goed landen kom. Maar als hij dan daar zit te duelleren tussen 2 man in. Vrij trap Vitesse. Bero. Paas is goed op daar verloren. Kijk ik alle rondte, fristen te volle rondte. Ja, die man en ik uit Helly. Zo is het, die maken het 3-0. Maar dat maakt hij net, omdat het schot nog geblokt wordt. Deze fiets ligt ik onder aan. Maar ja, stel ik hier in mijn te verdedigen. Krijgt te volle kansen, te veel rondte om uit te hellen. Ja, dat vind ik een beetje geluk dat het schot dan nog een voertrekker. Dat die bal net in de goal geeft, maar de nuist. En wel weer een corner. Voor Vitesse. 41e minuut van dit duel. En die 2-0 vastsprong dus voor Vitesse. Doelpunt 5e minuut. Bero. 16 minuten. 2-0 voor Vitesse. Hayal. Nou, bij Wijfeland. Veerman. Toch eigenlijk net op zijn positie zou uitverdedigen hier. Zou laconiek. Komt het nog een corner uit omdat die bal nog onrekken wordt.
Valkste man aan de kant van Vitesse onthoudt dat denk ik. Tanane, die kon een nemen sil. De eerste pil. Zo, rek toch de pil, hè? Spichot liet die bal heel lang niet in, maar rek toch echt nog de boetenkant van de pil. En weer Milton dat ik al zo wanneer het onderhoorn is, maar hij zit er maar in één keer indraaien. Fernandes. Waarom hij van Mulder, maar ik snap wel dat Mulder dat risico net nam. Ejuke. De bal zit totaal net in de wedstrijd. Ik hoop net dat de scouts waar hem op de tribune zitten. Of om Friesland zitten te zien. Want Heerenveen wil toch echt wel een flink bedrag van hem hebben. Er is al wat interesse west. In de winterstop hier een soort van interesse, een soort van bod. Maar het is aanwezig. Toch een ploeg uit, ik neem het altijd maar de Zandbak. Het is er wat voor ploeg het wie, maar dat zullen we toch wezen. Qatar, voet de Emiraten. Ja, dus is dan Ejuke nou voor 12 miljoen of zo verkeepje. Dan ga je toch voor 2 jaar lang het operationeel tekort alweer oplost. Dit is een goede bal van Hayal. Maar Ejuke, die maakt nou richting goal gaan. Maar Tim Arjan, nee, wat scoren. En dat doet hij ik. Ejuke, ja. Dan zit hij dus te klooien in de hoe dat je hem hele wedstrijd joggen. Dus hij is de één goede paas van Hayal. En de goede actie van Ejuke. Hij scoort hem. Maakt het prima 2-1 van Wolvaart Vitesse. Maar dat is typisch Ejuke. Dan zit je soms in een hele wedstrijd naar hem te irriteren. En dan is er in die versnelling. Dat dit nou een wonderdoelpunt weer, maar hij doet het toch prima. In mooi Hamdi, Akeyobi. Alle twee een Nigeriaans paspoort. Ben ik altijd close maar ook hoor. Als je bij trainingen binnen, dan show je die twee ik altijd maar als je twee aan prutsen en piel. Nou, 2-1. Spanning weer waarom in de wedstrijd is er weer dan. Ja. Het is zelf nog maar een oefenwedstrijd. Maar het is altijd wel even aardig om te zien hoe de verhouding wel is. Nou ja, Vitesse is een ploeg die zelfs de regie momenteel wel Bob Heerenveen zit. Al een periode had ik gewoon volle meer te besteden. Zo simpel maar we gewoon wezen. En ja, sommige van die spelers aan de kant van Vitesse zijn ook Penda, Tanane, Pero, goede voetballer ik. Ja, dat ben toch man die Heerenveen gewoon waar je net heli kent. Zo simpel is het. Je bent te duur. En ik keer Vitesse naar Bolheli. Er zit zelfs nog altijd een Russische eigenaar achter. Die er gewoon elke keer per miljoen in pompt. Ik geloof dat ze een operationeel tekort van Heerenveen elke keer dik 6 miljoen. Ik weet de precieze bedragen van Vitesse net, maar het is heger. Ja, dat wordt gewoon opvult toch die Russische eigenaar. Dit is Veerman. Kijk, een goed bal. Ze komt toch nog gewoon bij Van Bergen. Laat hem bij waarom. Maar net goed. Vitesse het eventjes kwiet daar achterin. Liep het wel. Nog een hele minuut te gaan in die eerste helte. Zien wat Heerenveen nog kan. Veerman, nee, Hayal. Kom maar, toch maar op SPO. Tuurlijk. En waarom deze of uit Helly? Daar. SPO ongelukkig. Van Bergen. Floranus. Espiot. Bennett. Dus daar zit de officiële speeltijd in die eerste helft erop. Er zult er toch wel een minuutje bij komen, denk ik. Dit is een training van Floranus op Huisman. En hij fluit het vol daar. Ja, daar heb je wel een blessurebehandeling zelfs, maar zo toch wel vaker bij oefenwedstrijden. Ik denk, nou, volgens mij moet er nog wat speelminuten bij komen, maar die komen er dus net. Dus houden we ermee op in deze eerste helft. 2 in de vastpronk van Vitesse. Doelpunt 5e minuut. Bero. 6e minuut. Buiting. En die kreeg dus in de 43e minuut in het waarde ontsluitingstreffer in elk geval van Sidera Ejuke. Vitesse de betere ploeg. Dan mogen we wel concluderen. Heerenveen doet wel iets beter in de wedstrijd. Wij melden dus weer voor een kwartier bij deze wedstrijd tussen Heerenveen en Vitesse in het Abelense stadion.
je op je diafragma? Ja, ik heb het tussen. Zeg maar. Ja, het is helemaal zo zelf gedaan. gemaakt. Zeg maar. Ah ja, handig. Dat is wel grappig. Dat is wel legaal. Ja, anders moet je ook auto's gaan, maar dat dan net niet en zo. Nee. Dat is altijd een beetje open. Ja, klopt. En dan Zeker kan nu ook met die boarding en zo. Ja, dat is echt sick. Die is echt prima. Je moet gewoon aanstellen. Voor de normale netboarding. Ja. Ja. Ik ben het afgevoerd. Alles werkt. Ja.
heet deze ook weer? Staat het ook weer hier uit, toch? Ik heb wel het idee dat de camera's als je dan die vlag omhoog hebt, zeg maar, dan en dan wordt het een beetje op het scherm of zo. Ja. Maar ja, Wel met die ja, dat is wel leuk. Ja, je hebt ook weer andere. Niet zo echt werk. Even zoomen en zo, dat kan met die andere. Even wat wissels bij beide teams. Heerenveen van de twee uit. Dat zijn Joaquin Fernandes met nummer 4 en nummer 30 Roland Espiot. Hun vervangers zijn nummer 26 Rijn Smit en nummer 29 Timo Saar. En bij Vitesse is Jacob Rasmussen aan de andere kant gebleven. Welkom weer op bij de tweede helft tussen Vitesse en Heerenveen. Andersom, Heerenveen-Vitesse, hier in het Abeletse stadion. Rest aan 2-1. 2 wissels onder de kant van Heerenveen. En 2-1, ik bedoel zelfs 1-2, de vastblok van Vitesse dus. Kwam 2-0 voor. Doelpunt, kijk van de rest van Ejuke. 2 wissels onder de kant van Heerenveen. De spits, Runar Espiot, is van het veld gegaan voor hem in de plak. Rijn Smit. De nog maar 19-jarige Rijn Smit. Komt uit de jeugdopleiding bij Heerenveen. En Timo Zaal, sectionier. Hij zit centraal achterin nou, Teren uit deze fiets. Hij heeft de plak in naam van Joaquin Fernandes. Wie zelfs al verrassend dat hij überhaupt in de basis begon, Fernandes. Ze krijgen dus bij de 44 minuten. Vitesse begint goed onder het tweede helft. Trondstad, Huisman, Darvalu en de redding van Erwin Mulder. Darvalu, dat hij al een wissel in de eerste helft. De blessure van Thomas Buitink, die dus het veld verlitten hier na een dik jaar horen spelen. Darvalu voor hem in de plak. Als ik het goed zie heb, had Vitesse geen wisselstappost. Dit wie Westlodig. En daarna een hele doet. Met de bal gaat ik een hele meter jonken. Mulder op de racefiets. Floranus. Mulder. Goed erom te voeren. Daar onder de rechterkant bij Floranus. Hayal. Van Bergen. Met de bal. Zit absoluut net in de wedstrijd. Mitchell van Bergen. Ik zag trainer Johnny Jansen en ik wrillen in zijn gezicht. Optreding. Van Bero rond de van Veerman. Zo is nou alsnog. Dotti ik maar Stifke. Het lopke. Er zit een 10 centimeter door de goal in. Hè? Veerman, de rond laat onder de kant bij Van Bergen. Minder bal. Ja. Van Bergen, Roen, blust eerst in. Op dat moment jouwt Veerman hem. Dan is Heerenveen tot slot. Daar zit volle meer in. Vitesse had trouwens wel nog een keer wisselen. Hayek is in het veldkaam. Thomas Hayek voor Jacob Rasmussen. Een centrale verdediger voor een centrale verdediger. Een Tsjech voor een Deen.
Hayek is in Tsjech. Het spelen bij Victoria Pilsen en Mlada Boleslav. Middenbal van Woudenberg. Rijn Smit er achterom. Toch benijd hoe die Rijn Smit hem ontwikkelt is. Jongen nog voor zelfs. Maar dan dus... Ja, weet dat er nog een spits helft wordt. Maar het ligt best wel goede dingetjes nog Nauta. Tanane. Deze fiets, wil ik het voort. Oeh, Joeke, maar een Sidana, maar krijg net. Smit. Verlengt. Hajalkin erbij, zet wel druk. Bayazit. Doekie. Tanane. Connor Vitesse. ...50 minuten onderwijs. Openda. Wordt appelleerd van Hens. Nevens mij komt Floranus nergens naar Tamas in handen. Sterker nog, nevens mij beschermde hij zijn klokkenwerk. Wilde kwart op Veerman of ja, lang. Hoe hinnen naar Floranus. Nou, dat had hij net hoor. Hij had verloren om bij Rijn Smit te krijgen. Dat slag het ik. Simon Mulder ligt er ook in. Schietje achter. Woudenberg naar Joeke. De man van de 1-2. Joeke rond de goed bij Floranus. Van Bergen. Nou, is een keer de goede actie van Bergen. Nee, squad blokt. Te simpel. Timo Zaal. Doet hem terug, maar heeft een soort rondte achter zijn rug. Timo Zaal is dus nog maar sectionier. Spelen van de week dus in de basis. Dik 60 minuten. Maar is nog maar sectionier. Komt uit Douwert. Goeie bal op Smit, maar die krijgt die bal goed onder controle. Hij zit nog iets in de jeugdopleiding van Heerenveen. Is begonnen bij Frisia. Kijk als Kik Piri ooit begonnen is bij Frisia. Kun je vertellen al, en nog goede voetballers spelen bij Frisia. Hij is die in de belangstelling, Timo Zaal van Ajax deze simmer. Hij koelde net aan, maar kees er toch voor om te blijven. En hij zit dicht in de basis al gewonnen. Heerenveen stilt nog een centrale verdediger, Helly. Ja, mooi verwacht je dat deze fiets Fernandes het nou naar een centrale duo wordt. Maar er zou nog wel een concurrent bij komen. Het is Darvalu. Darvalu sterker dan Van Man. Maar de slijding is wel goed van Floranus. Krijgt het tijd van dat Darvalu shit te woer. Dus de corner van Vitesse.
Vorige vangbal. Erwin Mulder. Hayal. Akuyobi. Dat doet Akuyobi wel aardig. Maar hij is net sneller dan Huisman, denk ik. Nou, sterker nog, hij is net sneller dan die invaller aan de kant van Vitesse Hayek. Die het gat goed dichtrint. Bero. Tanane. Slordig. Maar kijk een herkansing. Ah, nee, kijk net op Darvalu. Tanane. Is de jaloere, of is het 20 minuten nu gevaarlijk Tanane, maar daarna toch net al te volle missioen. Vitesse liep het wat makkelijker te voetballen, niet dit duel, alhoewel dat naar jaloere. Maar ik wel wat voortvallen is. Het is een ploeg die weet dat het zo goed als stiet. Dit is wel zijn ambitie de ploeg wezen, maar voetbal is zillen. Ik speel namelijk, die geeft even Edward Sturing, een van de coaches van Vitesse. Die zei, nou ja, misschien nog op zoek naar een middenvelder. En dat is het dan wel zijn ambitie. Zit ik een beetje op slot, zei hij. Nou, wat je bij de topclubs joggen, dan krijg je ook wel het gevoel dat er wel een soort gebeurt. Geen drinkpauze, die komt door een kritieke, is de bedoeling. Maar de spelers maakt zich daar toch zelfs even een gebroek van bij deze blessurebehandeling. Van Maximilian Witek, de Duitser. Zien we Mulder, je had vroeger aardig daar nogal wat instructies. Geen idee waar dat ook om. Veerman, goede bal, denk ik, op Veerman of op Van Bergen. Hele goede bal. Goed, ik ben weer omlijn op Hayal. Die krijgt een centimeter te let. Goeie bal van Veerman. Zo dat in de kwaliteit van Joey Veerman. Daarom hoop ik altijd dat hij op een zijspositie speelt. Als vervanger van Fijk. Krijgt van de verdediging. Je neemt er zelfs wel het risico mooi, want als je mooi Fijk en Congolo en toch wat meer spelers die wat verdedigen er binnen. Van Bergen. Oh, kijk net op Smit. Veerman nog een keer. Tiet erbij. Zo, aparte bal. Via Hayal Oersi Linnen. Zo'n 50 minuten onderwijs. Twaaien nog de vastsprong van Vitesse. Tweede helft in een dikke kansen voor Heerenveen. Schot van afstand voor Vitesse met Tanane. Dat wie het was een beetje. Daza zijn de voeten van Veerman. Vooraan is die shot aan de rechterkant net zo vol is wat blauw-wit is. Treesfiets. Van Bergen. Goeie bal. Dan is de vader er een beetje uit, maar het is Ejuke. Nee, te lang wacht je. Op Penda en Drezefiets daar.
Waarbij Drezefiets nevens Openda wat via teruggang. En Openda daarna een tikje uitdeelde onder Drezefiets. Ik zie eerlijk zo net zo goed wat Drezefiets nou per definitie verkeerde hier. En ik denk dat Simon Mulder dit eenvoudig oplost met 2 gele kaarten. Ja, Drezefiets en Openda. Oh ja, Drezefiets wil hem een haai aan. Maar Openda wil dat net. Nou, zien we er nou nog een keer in? Nee, Openda shot hem net gewoon. Kunt hem geen blik waardig. Nou, nog in discussie, Marco, hoorde Rox in beeld. Drezefiets en Openda, tenminste. Ik had het idee dat Drezefiets dan wel even praten onder de roes. Ja, nou nog een keer. Denk je dat hij wel werd. Ja, wordt Tanana makkelijk chipstuurt. Gelukkig is Ellen Mulder er raar bij. Het speelt net al te volle. Zien ze toch even te draaien daarachter in de verdediging bij Heerenveen. Veerman draait er keurig bij zien. Het is onder Huisman waai. Maar nou met 2 man om hem heen. Dat is wat te volle. Doet Vitesse goed. Darvalu doet het goed. Danilo Duki. Zonder de Tronstad. Dan Huisman. Tronstad. Allemaal om hem heen. Goed tussen de linies in. Terug naar Huisman. Huisman, maar 18 hier. Maar valt wel op. Een goede voetballer. Vriendelijk begon net in de basis in Westloos. Maar speelde de tweede helft. Maar ik zie ze dat ik mooi 12 ton spelen toen eigenlijk. 12 verschillende. Deels de Vitesse aast Wisselissil. Dikke oeren onderwijs en 4 wissels aan de kant van Vitesse. Ik zag Patrick Vroeg. Milion Manhoef. Thomas Bruns. Philip de Lavaris. En de echt nummer 29, want die heb ik hier net op mijn list in. Tanana gaat eraan, zag ik. Witek gaat eraan. Huisman gaat eraan. Bero is er ik aan en Openda ik. Ja, Openda misschien beter ik naar die ruzie met deze fiets. Dan ben dus de 4 wissels aan de kant van Heerenveen. Sorry, aan de kant van Vitesse zelfs. Zijn we Heerenveen naast het wachtzeel. Zo'n Joran Boerhout bij de Leaks. Functioneren, ben ik daar wel eens keer naar. Maar zit net op de bank. Van der Heijden zit op de bank. Zullen er wel in komen kind, denk ik. Congolo misschien. Maar we hebben eventueel nog Stefan Westra, Guus Offerhaus en Gennaro Nunomete. Ik denk niet dat Jansen al te volle wissels is. De bedoeling dat ze deze wedstrijd al meidjes zullen. Timo Zaal, Veerman, de Kort krijgt een tikje, denk ik. En ik had ik wat geblesseerd bij. Hayal. Bij Woudenberg. Waarom Hayal? Zo kunnen dat net on. Hij jouwt de paas op. En Joeke, die is goed. Nee, is te scherp. Die erin doet hij makkelijk dicht. Die is om te pas komen.
Veerman. Te moeilijk. Oeh, daar had hij gelok, hè. Daar had hij gelok. Ja, Tonstad zit ik maar zijn handen in de loft. Van nou, wat gebeurt er nou, kijk dan. Nou won hij de rechterkant weer. Die schiet ik al de rond te laaien. Floranus, ik ben er net bij, minder paas van Drezefiets. Ja, Drezefiets kan wel mooi aan, dan mag je er naar voren staan. Daar had misschien wel gelijk in, maar dan moet je net dat je die bal aan je maakt er vanzelfs. Dus balbezit van Vitesse. Tempo is wat uit de wedstrijd. Ja, het is heat. Ja, het is warm. Ja, het is het begin van de tarriering. Patrick Vroeg. Nee, de Nij linksback daar. Oh nee, die Hayek. Tronstad naar Doekie. Daza. Paas komt net goed on op Darvloe. En Joeke. Komt net on bij Darvloe. Manhoef, nee, komt net terug. Rijn Smit. De counter dan misschien een keer, maar Akiobi wat op die bijwijzen. Ja, Woudenberg krijgt een... Oh, maar het Akiobi daar weer tweede. Huh? Ja, iemand ziet zich volgen de bal en dat gebeurde er krijgt achter. De blessurebehandeling moet er in elk geval onder pas komen. Nou, de drinkpauze dan maar. Dus ik... U zag het zojuist al dat Vitesse in de boel heeft toegepast. Dus de wissels nog even onderop worden. Ik doe zeggen, Thomas Buiten is weer terug in het veld gekomen, nummer 29 is dat. Dat is erbij Vroeg 36, nummer 42 William Manhoef is erbij gekomen. Nummer 20 Thomas Bruns en nummer 15 Philip de la Veris. Die zijn erin gekomen, eruit zijn gegaan door 21 Matus Bero. Het is een Matisli en er komt een Brakaar bij, als ik dat een goed job. Maximilian Pitek, 14 Oussama Tanane en nummer 40 Daan Huisman. Het veel op.
Ritchie Moussaba komt naast in het veld. Ja, die wissel moest Thomas Buiting gaat georganiseerd vanaf. En hij wordt vervangen op Vitesse spelen door nummer 38 Ritchie Moussaba. Wat er echt nummer net zien van. Ik meen al dat Thomas Buiting is. Dat is nog een aparte wedstrijd van die Buiting. Die dus in de eerste helft naar Jelloer geblesseerd raakt. Dan naar een oren weer in het veld komt en na een paar minuten de weer uitmat. We nou dus vervangen terug Ritchie Moussaba, Njorgetje hier. Congolees. Paspoort. Goed, we voetballen weer. 68 minuten van het duel. 2 nog altijd de vastsprong. Dat week de rest aan. Terug doelpunt op 10e wedstrijd. Terug Bero. 5e minuut 1-0. 16e minuut 2-0. Terug Buitink. 2-1 in de 42e minuut. Wordt dit de 2-2? Nee, want Hayal kan er net bij komen. Dit is dus die invaller, Moussaba. Goede slijding van Veerman. Joeke kiest voor de paas weer om. Veerman, Utelli, zoek in. Nee, dat hij net doen. Woudenberg. Veerman. Diep hier bij Van Bergen. Facet komt net on bij Rijnsmit. Maar wat een corner. Corner van Veerman. Hayal kopt vol, maar komt omheen. Naar achteren. Kujobi brengt hem net bij Floranus. De VS naast nog wel een keer wisselen. Gennaro Nunumete. Van Bergen. Woudenberg laat maar eens uit. En wordt nog een beetje verlengd, terug Smit. Zelfs wel toedien. Gemeen tikje van Woudenberg. Daar is eigenlijk daarbij geblesseerd. En nou weet de bal toch boeten. Min of meer bewust ik het idee. Ja, daar is een lulk. Hoe dat door die tik van Woudenberg. Ik snap dat eerlijk zijn wel. Want ja, en Woudenberg die zei nou ik mag insmieten toch. Eerste wissel. Onderkant van Heerenveen. Gennaro Nunumete komt dus in het veld. Ben Ingreens, voetballer bij ACV in Assen. Daarna in de jeugd van Ajax. Zoekt dat door het kretje dan in de jeugd van Heerenveen. En er is nog maar 18. En hij wordt vervangen door nummer 35, Gennaro Nunumete. En dan komt dit veld van Floranus. Dat betekent dat Akuyobi naar de rechtsbackpositie gaat. En dat Nunumete op het middenveld erbij komt. Ik denk dat Hayal die bloed op het 10 positie steken. En dan, nou ja, neem ik Nunumete maar even een 8. Veerman controleert het van het middenveld. Die komt er al in. Samen met Enzo Cornelis, nummer 39 uit zijn gegaan. Nummer 8 Zolder Tronstad. En nummer 3 Danilo Doek. Bij Vitesse dus ik wisselen. Tronstad en Doekie ben wisselen aan de kant van Vitesse. Doekie de onvierder.
Zien we nou de onviersbaan onder? Ah, daar, nummer 20. Thomas Bruns, die zit in het veld kwam. En dit is Brent Leeflang, die niet geeft op de bal zeggen. Dat is dus de tweede wissel aan de kant van Vitesse. Zit er toch een haastvolslijn naar je ploeg in Tusken. Zien we weer de daar wat van profiteren kan nou. Rijn Smit, nee, kan er net bij. Brent Leeflang. De keeper zit er nog in. Daza, de rechtsback, begon ik in de basis. Goed intro nu meten. Vroeg. Bruns, Thomas Bruns. Een bijzondere carrière onthoudt daar toch. Vitesse 3 keer verhierd. Van Heracles naar Vitesse. Toen denk je, nou, goede versterking van Vitesse, maar nee. Heel volle minuut had hij daar net maken. Vriend om Grains, Pek Zwolle en VVV. Terug Vitesse, nou waarom bij de aannemers. Zaal, goed inspelen. Ja, dat is die kwaliteit wel, Timo Zaal. Hij is allemaal sectie hier, hè. Even net 40. En dan toch wel lekker op de sjen dat hij controleren door de bal is. Goed inspelen. Hij Smit, Boudenberg. Racefiets. Nog een kwartier te gaan in het Abbelettenstadion. 2 in de vastsprong van Vitesse. Dit is het racefiets. Nou, lost dat keurig op naar Timo Zaal. Dat is zwak. Vitesse misschien, Darvelou, het is wat te kwad zit Timo Zaal. In de eerste instantie goed tussen, maar kan hem net controleren. Zo, die Darvelou is ik haast een kop grutter en het was schouders breder. Bruns, nee, Daza. Goeie bal, goede controle. Zit ik Ejuka wel goed tussen. Deze fiets komt goed voort. 100 meter en erbij, want Manhoef is sneller. Hier een vastsprong voor zelfs. Er zit Van Bergen goed tussen. Nou, Van Bergen. Smit is te kwaad. Ja. Intenties weer goed. Smit komt er erbij. Daar jou het publiek een applaus voor die goede intenties. Deze fiets zit er goed tussen. Krijgt even trap ik mooi. Natuurlijk goed training van Philip De Laveres. Ja, De Laveres. Ja, hoe ik het uitspreken, maar het is een Noor. Een jongetje hier. Akoyobi. Het is dus een middenvelder eigenlijk tussen Hamdi Akoyobi, maar Heerenveen zullen hem dit zondag broeken als stand-in van Floranus op de rechtsback. Bruns houdt hem nog binnen. Brengt hem krijgt net voorin. Veerman. Akoyobi. Van Bergen. Goeie Itwa, mooi Veerman, keurig. Hij speelt bij de eerste pil, een klassieke goal. Nee, trekt net.
Goeie onval, Rijn Smit. En een goede redding uiteindelijk bij de eerste pil van Bayazit. Ja, dit is vanzelfs hoe je het zien willen. Goeie stekbal van Veerman. Goeie vastzet van Van Bergen. Rijn Smit die als een echte spits opdoekt bij de eerste pil. Fassiman. En dan mag je het laatste gelukje nog eventjes hebben dat de keeper net op een goede plek zit. Nuno Mete. Goeie bal op Rijn Smit. Controle is dit dan net. Ja, dan show je toch wel dat hij nog wat mist. Veerman. Ik weet niet of dat echt de bedoeling weer van hem, maar die op zelf dat hij een verkeerd baltje weer waarom. Timo Zaal. Linkerkant is dit vroeg, denk ik. Ja, Kyobi verdedigt prima. Bij de wissel onderkant van Heerenveen, Arjen van der Heijden. Heerenveen volgt de wissel. Komt in het VAR. Citera Ejuke. En hij wordt vervangen door nummer 16. De man van de hier de onderkant van Heerenveen nog Nauta. En Arjen van der Heijden. Zag hier de onderkant van Vitesse Huisman. Komt uit Arnhem. Opgroeit de Benne. Hetzelfde geldt voor Arjen van der Heijden. Ze zijn bijna 18 hier trouwens, ik nog. Arjen van der Heijden maakt het Trajelien als zijn debuut in een oefenwedstrijdje. In het eerste overtal onder Jurgen Streppel toen nog. Is nog net definitief te oprutsen, dat mag ik wel concluderen. Maar oké, hij is nog altijd maar 18 hier. Ik spruts Wilco Hellinga de laatste nog even door die zaak van ja, jongens tussen de 15 en een jongetje. Die mij nou iemand eventjes de kans Jan. Daar net te kritisch op wijzen, dat is vanzelf zo. Oeh, dat zit. Vitesse er dichtbij en weer. Dus de kopbal gaat Jonker van Hayek. Maar Arjen van der Heijden dus, die had echt wel talentje, hè? Jeugd International. Collega's van Fox Sports zien onlangs een listje, maar dus de talenten nu de Nederlandse Eredivisie top 10 is die dus Arjen van der Heijden ik in. Ik kan me dat wel voorstellen. Misschien nog wel iets meer naar rechts moeten dan naar links moeten. Dan is dat altijd even een afwachtje. Smit. Het publiek vindt dat hij een vrije trap mag krijgen, maar dat krijgt hij net. Daza. Keeper, ja. Wat een mondcontrole. Speelt nou dat toch een prima wedstrijd die je bij je ziet. Die 21-jarige keeper. Heerenveen had trouwens een keeper van Santje op de bank zitten. Jamie Cruzen. Mocht vrienden weekendje naar Kuidaken in Jelle maar dan. Zo'n halve dag de tweede keeper worden. En dan zit nog Jan Bekkema. Dat is wel een beetje de tweede keeper bij de belofte worden. Erwin Mulder. Nog een lietse 8 minuten. Ingooi van Vitesse. Ik denk, dan kun je ook weer roze hoor. Vitesse mag de ingooi nemen. Moussaba. Carvalho. Even lang. Nee. Daza. Meter zit er goed tussen. Goed bal zit wel op Smit. Hayal. Zit je daar nog wat in? Zit Liekmaker er nog in? De bal van Hayal. Een soort spelers van Vitesse. Waarom in de organisatie? Bergen. Veerman.
Ik vind toch vaak wel een gotje. Misschien in dit geval mijn eigen actie. Paaske achter Smit. Die kijk de loopbeweging maken. Hoe heet het? Valt goed in, hè? Opvallend. Dit is een middenbal van Woudenberg. Zonde. Als je toch maar een soort bezig in het 16 meter gebied, dan levert die Sam bal aan. Dat maakt dan toch beter. Scherper. Scherpte ontbreekt het toch. Ik wil een beetje aan de kant van Heerenveen. Ja, als je negatief bent, dan kies je ze. Het is dan net geweldig. Je kunt ik positief wijzen. We hebben een weekend naar Breda Heerenveen jongen. Dit is al beter. En ik denk dat je een betere tegenstander. Darvalu is sneller dan Akuyobi. Goed, paas wel op vroeg. Daar komt ik trein, joh. Nee, dat komt hij net. Omdat de racefiets, daar kijk op die erbij is. Zoals hier bij het Warrapeel. De Vitesse, de vrije man daar. Hier moet samen inprikken in. En de redding van Mulder. Zo, goede reflex is. Ja, nogmaals, Mulder bij die eerste goal zit hij misschien net helemaal lekker bij. Maar hij had er toch echt wel fjouwe bal knap uithouden onthoudt hij, hè. Corner van Vitesse. Thomas Bruns. Aardig verlengd. Dit appelleert van de corner, maar die krijgen ze net. De Mulder maakt het tempo. Die shot daar Arjen van der Heijden en Nuno Meten. Die doet er de bal. Oh, mooie controle. Dat is Show wel de kwaliteiten om. Lange bal in één keer. Hup, stil op de groen. Woudenberg. Op Smit. Dit is meer een vrij trap. Ja, krijgt ik mooi. Lange bal. Komt net bij Smit. En ik net bij Nuno Meten. Vitesse. Smit er goed op. Ja. Hij al dan te... Dat er even wat voeler op zitten. Dan kun je wat meer creëren. Goed trading. Ja. Krijgt De La Veris mooi. Zo'n 80ste minuut. De oefenwedstrijd van dit seizoen van Sportclub Heerenveen. Vriendenweekend dus in NAC Breda. 1-0 Vlen. Nou 2 achter. Heerenveen voetbal het volgende week uit bij de Graafschap. Speelt dan Frederik nog in Utrecht en PEC Zwolle. PEC Zwolle is de laatste wedstrijd. Kunt de kans dat die laatste wedstrijd tussen PEC Zwolle nog live te zien is bij Omroep Friesland. Dus ik ging nog op trainingskamp naar Osnabrück. Per dagen. Zullen dan zeer waarschijnlijk een oefenwedstrijd spelen in Osnabrück. Ze zijn op zich nog een tegenstander ertussenin. Je ziet of Heerenveen misschien nog die league maken maatje in. Hayal. Achterman. Vater werd het uit. Woudenberg. Arjen van der Heijden. Hebben we nog net zien. Nou wel. Goeie actie. Ja. Mooi. Vromline op Nuno Meten. Kijk net bij Smit. Weer Nuno Meten. Keurig baltje weer. Ja, ik wil niet alles opheen door die jongen dood, maar dat bevalt me dat wel. Smit, Nuno Meten, hier kon hij net bij en maakt dan een overtreding. Nou, mooi. Valt er maar wat mis dan. Nog 12 hele minuten te gaan. Bruns.
Vroeg, Hayek, Leeflang. Taza. Van Heide er vol op. En Jansen wil dat er de drokke baan op de zijkant meer druk zetten wordt. Erop zitten. Ja, het is een oefenwedstrijd. Het gaat net om de punten. Maar je wil het natuurlijk wel simuleren dat het daar wel om gaat. Je vindt Woudenberg dat hij zet naar recht krijgt. Ja, je kan niet denken van ik blow gewoon steen. Maar verwacht het te gauw een vrij trap mooi. Dus een ingooi voor Vitesse. Ja, Vitesse liep het er toch wel vrij eenvoudig uit te voetballen. Eerst die jaloeren de betere ploeg. Vitesse. Daarna hij redelijk onder wegen. Maar Vitesse bleef wel de beste kansen houden hier. Zelfs doet het naar een jaloeren 4 wisselstapposten. Daarna heel aardig wat wisselstappost. Van der Heijden. Won nog wel. En nog een hele minuut op de klok. Ik wacht net al te volle blessure die erbij. Omdat we dat de eerste helft ik net kregen. Nou, krijgt hier een vrije trap mooi. Van der Heijden. Nog één keer, de laatste kans denk ik. En er komt nog een corner rond. Nou, haal je maar naar voren dan. Hup, Erwin Mulder. Nee, dat gebeurt dus net. Dat verwacht ik net. En Veerman die de corner aansneemt met mij. Nuno Meten en Akuyobi broeken het 16 meter gebied. De rest erin. Veerman bij de tweede peel. Je vorig wat kopt. Terug Bruns. Knie opvang worden. Terug Vitesse. Nou, de oren Sietline in de roen. Nee. Moet nog binnenhouden. Blessure zit er niet tussenop. Officiële speeltijd zit er niet tussenop. Van der Heijden, mooie controle. Oeh, Stoekelt er toch nog. Van der Heijden. Twaalmans in de Oerum kan net al te volle krijgt nou vrij trap, maar ja, doe maar een stikje. Ik heb misschien wat makkelijk lezen, maar dat doet hij best wel toe. Een hele corner, Veerman erbij. Indraaiende vrije trap zullen het worden. Nou, Hayal, Drezefiets, Smit. Zullen dan de koppers wezen, maar aan de kant van Heerenveen. Gitter Elsen in hinnen en Manhoef kan hem daar bij de tweede peel in litten. Ben ik bang dat dit misschien wel het laatste wapenfeit van de wedstrijd wijzen kan. Een lange blessurebehandeling jongen, dus als Simon Mulder correct is, dan hebben we nog wel een oorlogminuut tot 12 te voetballen. Maar nou, de eerste helft dacht ik dat teken toe floot hij valt bij de 44e minuut aan namelijk. Manhoef, Tarvalou, is de goede stekbal. Ja, goed spel. Dus mooi Moussawa net terug in. Mulder had er nog wel zin in. Ik denk dat up tempo maatje, kunnen we nog een keer. Tuurlijk, en dan klik ik. Akuyobi. Op Smit. Een moeilijke bal vanzelf van Smit. Daar tussen 2 man in. Daar is het laatste fluitje af als kiesjochter Simon Mulder. En zo wint Vitesse dit duel van Sportclub Heerenveen. 5e minuut doelpunt van Bero van Vitesse. 2-0 water terug Buiting. En krijgt Van Rijst. Vrijbroek Van Rijst werd het 22 in Joek. Het waren helft. Heerenveen van meer balbezit.
kansen redelijk in lichtwicht. Tatwa hier in vallen kin. Maar ja, Heerenveen er nou echt onspraak op maken had? Nee, dat ik weer eens. Jongens, debuut van De Walen en Joaquin Fernandes. De rentree van Erwin Mulder, de keeper. We zullen naar beneden, we zullen naar de peterende interviews. Die kun je aanstaan op uw website omroepfriesland.nl. Daar komt ik een keer van deze wedstrijd op. Wil je de goals, de eentje van Robsjen, die vind je op omroepfriesland.nl of op uw app of op de social media, de Twitter van Omroep Friesland. Bedankt voor het zien en tot de volgende keer.